Krijgt dus iets wordt het skip aan de onderkant wetter dichtmaken, toch himptouw tussen de skipsromp te slaan. Ook het interieur van het skip moet nog dien worden. Zo moet dit kanon bij gelijks nog een plakje krijgen. Zo'n hier is er toch 60 vrijwilligers het werken aan de bouw. Joert waart het roer onder de skipsteven ophangen. Bij een gewicht van een hele ton wie dat nog best spannend. Toen we met het roer bezig waren, bleek dat hij door het uitdrogen in de jaren behoorlijk krom was getrokken. Wel een centimeter op de lengte. En het vervelende was, de achtersteven, dat is ook een balk van 18 centimeter dik, die was ook krom getrokken bij de andere kant op. Dus de scharnierpunten die zweefden wel 2 centimeter naast elkaar. En dat hebben we dus met allerlei trucjes en wat slimmigheid en grof geweld hebben we dat bij elkaar gekregen en dat past.